Hij voetbalt dan wel bijna in België, maar het is geen buitenland. Nee, naar Go Ahead. Is dat dichter bij Duitsland dan België? Meen je dit nou? Deventer? Ja. Dat is dichter bij Duitsland, denk ik. Ja, dat is een kwartier van de grens. Dat weet ik toch allemaal niet, jongen. Belangrijk Nederland. Je hebt Amsterdam. En dan België en Duitsland. Een week van uiterst in Italië met een fantastische Napoli-AS Roma. Commentaar van Yordi Yamali, maar natuurlijk ook het tragisch overlijden van Fiorentina-aanvoerder Davide Astori. Verder in Duitsland een paar ploegen die hun laatste kansen moesten grijpen. En in Turkije een doelpuntenfestijntje bij Galatasaray. Hallo en leuk dat jullie weer kijken naar de nieuwe FC Buitenland. Ja, in Italië leken we een schitterende speelronde tegemoet te gaan. Maar toen kwam op zondagochtend het verschrikkelijke bericht van Davide Astori. Hij overleed in zijn slaap, de aanvoerder van Fiorentina. Ja, verschrikkelijk bericht. Ja, dat zijn altijd verschrikkelijke berichten. En dan ga je ervan uit, weet je, sporter, fit, 31 pas. Zou vandaag een contract tekenen. Worden toch redelijk vaak gecheckt. Maar ja, de artsen zeiden vandaag, dat kan erin sluipen. Die kans bestaat altijd. Sterker nog, vorige week nog gecheckt. Dat moet in Italië om het half jaar gebeuren. Dat is vorige week nog gebeurd. En hij mankeerde op dat moment niks, maar ja... Ja, verschrikkelijk. En je denk ik aan alle uitingen en dat soort dingen gezien dat het een geliefde jongen was. Ja, zeker. Al het voetbal ging ook niet door. Op de zondag dan. Ja. Op zaterdag werd er natuurlijk wel gevoetbald. Daar hebben we de beelden ook van vanuit de Eurosport-player. Zo was er onder andere Spal Bologna. En daar hadden we een mooie 1-0 van Spal. Hier is de 1-0 van Grassi in een verschrikkelijk regenachtig Ferrara. Maar... ja, wel een mooie dropkick eigenlijk een beetje. Dit is perfect geraakt. Ja. De keeper had misschien iets meer kunnen doen, maar... Dat dan weer wel. Maar hij raakt hem lekker. Spal goed bezig de laatste tijd. Ja, dan denk je Spal gaat winnen. Maar dan komt er nog een gigantische kans voor Bologna in de vorm van Mattia Destro. En dit is wel de misser van het jaar. Hè? Ongelooflijk. Hij kan het zelf ook niet geloven. Aardig voorgetrokken. En ja, dit is gewoon knap. Hij raakt hem aan de binnenkant van zijn scheen. Nou is het natuurlijk wel stuitje en regen, maar dit zou beter moeten. Dit zou zeker beter moeten, ja. En dan de wedstrijd natuurlijk. Dat was het enige lichtpuntje aan dit weekend in Italië. Ja, jij mocht commentaar geven bij Napoli-Roma. En dat was verschrikkelijk leuk. Het was een leuke ervaring en een fantastische wedstrijd. Het leek eigenlijk, op voorhand dacht ik dat Napoli favoriet zou zijn. Hier doet ook Rui goed voorleggen. En Insigne, die aanvoerder was, schiet hem goed binnen. Maar ja, het duurde niet heel lang voordat de Turkse vlaggen uit konden. Want daar was Cengiz Ünder. Wordt van richting veranderd. Maar ja, dat zag jij goed, ja. Dat zag ik inderdaad. Hij zat erin. Ja. Er was enige twijfel of hij er wel in zat. Maar werd nog wel even van richting veranderd, hè? Ja, bijna kansloos. En ja, Roma deed alles fantastisch. Die hadden eigenlijk een beetje zoals Juventus dat eerder deed dit jaar in Napels. Een fantastisch tactisch plan. Hier een mooie voorzet. Ik vond dit niet al te best van Albiol. Het is een fantastische kopbal van Dzeko die dat gewoon sterk doet. Maar ik vind dat mag je beter doen. Ja, maar het is wel lekker. Kijk, hij hoeft niet achteruit de kop, hè? Nee, dat is zo. Maar ik denk dat zo'n Koulibaly er tegenaan dan net wat meer body geeft en hem het wat moeilijker maakt. Ja, en dit is natuurlijk de mooiste. Dit is ook gewoon om te laten zien dat Dzeko wel meer is dan die stormramp voorin. Ja, prachtige plaats. Peperijn kansloos. 1-3. En hier brak Napoli wel een beetje in de wedstrijd. Ja, bizarre uitslag eigenlijk. Ja. Napoli in jaren niet meer zo hard verloren in de competitie. Schitterend geplaatst. Dan hier Insigne probeert het nog. En dan is het wel lekker als je een keeper van wereldklasse hebt met Alisson. Ja, Alisson wederom een fantastische wedstrijd gekiept. En ook zeker zo'n paar keer staande gehouden. Want Napoli was niet geheel kansloos. Ja, dit is echt een hele rare actie van Rui. Waarom in godsnaam zonder iets om je heen ga je dit... Ja. Wat wil je nou? Perotti, met de man met de lelijkste voetbaltattoo in zijn nek. Dat zeker, ja. Maakte hem goed af. En dit was nog wel een grappig moment. Daar hou ik altijd wel van. Goed gered van de lijn van Florenzi. Die, no goal. Met goal technologie. Uiteindelijk werd het nog wel 2-4, hè? Dat gaan we hier zien. Overigens goed ingeschoten door Mettes. Ja, iedereen kiest hier de verre hoek. Hij kiest hem om een beetje verdekt te schieten. Ja, en als je dan de wedstrijden niet kijkt en alleen op cijfertjes afgaat... en je denkt, nou ja, Mettes toch weer gescoord... vond ik de slechtste aan Napoli zijnde. Heel veel belangrijke punten verprutst. En we gaan nu kijken naar Lazio-Juventus... wat natuurlijk de druk bij Napoli bracht voor het fluitsignaal al. Wat er leek niet zoveel aan de hand te zijn. Tot de slotfase zometeen. Ja. Ja, dat was het bizarre natuurlijk. Want Napoli
Op het moment suprem laten ze het afweten. En dit is dan Juventus in de allerlaatste minuut. Marco Parolo gaat nog aan Paulo Dybala hangen. Maar hij is niet meer van de bal te krijgen. En dan zet hij toch nog in extremis. Zet hij Juventus op 0-1. Waardoor ze nu gewoon weer aan kop gaan in Italië. Ja, ik denk voor iedereen buiten Turijn misschien jammer. Voorlopig heeft Napoli het nog wel soort van in eigen handen. Maar dit was natuurlijk verschrikkelijk knap van Dybala. Omdat het is zo een beetje des topclubs om hier maar te gokken op de penalty. Maar om dat zo nog afvallend in het kruis te wippen, dat is knap. Het is zo moeilijk om, als je zo de balans kwijt bent, om dan toch nog enige coördinatie en richting aan die bal mee te geven. Ja. Maar ze hadden het weer moeilijk met Lazio. Hè. Eerder dit seizoen natuurlijk thuis al verloren. Ja. En toch weer moeilijk. Maar nu wonnen ze dus. Ja, we zeiden het al, praktisch alles was afgelast. Spal won dus van Bologna, Juventus bij Lazio en Napoli ging eraf tegen Roma. Dat heeft bovenin nog geen gevolgen voor de stand. Maar ja, Juventus kan daar natuurlijk wel overheen komen. Ja, een 2 punten voorsprong creëren. En dan is het aan Napoli. Die moet dan, ik denk, alles gaan winnen. Inclusief uit in Turijn. En dat zal een hele pittige opgave worden. Zeker. Als we dan gaan kijken naar volgende week, dan zien we bij de mooiste affiches toch wel Inter-Napoli. Hè? Ja. Inter was het natuurlijk vorige week. Ja, we hadden allemaal ingezet op de derby natuurlijk. Die kregen we helaas niet te zien. Nee, dat was een goed moment geweest natuurlijk om vertrouwen te tanken voor Inter, wat het de laatste weken niet fantastisch doet. We moeten nu redelijk blanco, want die wedstrijd tegen Benevento, 2-0. Maar het is moeilijker van Benevento verliezen dan winnen. Dus dat zegt niet zoveel. En Napoli moet op dit moment. Als we dan gaan kijken naar wat er volgende week allemaal te zien is in de Eurosport Player, dan beginnen we vrijdagavond met toch ook wel een mooie affiche. AS Roma tegen Torino. Op zaterdag dan Paris Saint-Germain tegen Metz. En op zondag Fiorentina Benevento, Juventus Udinese, Genoa Milan en het hoofdgerecht op zondagavond Inter tegen Napoli. In Spanje stond natuurlijk de kraker op programma tussen Barcelona en Atletico. Atletico midweeks iets dichterbij gekomen met een fantastische Griezmann. Barça struikelde een beetje over Las Palmas. Ja. Maar het werd toch een beetje waar we al bang voor waren. Ja, de uitslag wel, denk ik. De wedstrijd bracht het mij niet waarvan ik het hoopte. Nee, precies. Ook wel, daar was ik bang voor, ja. Ja, tactisch fantastisch, want ze moesten Griezmann en Costa het duo in vorm afstoppen. Dat deden ze goed. In de tweede helft kon Atletico eindelijk iets inbrengen in de wedstrijd. Maar echt in gevaar is Barcelona nooit geweest. En die deden rustig aan. Iniesta viel uit. Ik dacht, van Iniesta naar André Gomis, dat is wel zo'n keldering. Misschien zit hier dan de mogelijkheid voor Atletico. Het zat er echt niet in. Nee, het klassenverschil was overduidelijk eigenlijk, waar we wat we voor de competitie of voor de wedstrijd eigenlijk al zeiden van, ja, we hopen allemaal voor de competitie dat Atletico iets kan raken, maar we konden het ons haast niet voorstellen en dat bleek. Het viel een beetje tegen. De 600ste van Messi en volgens mij de derde directe vrije trap op rij. Ja. En dat is nu weer een ding om in rekening te gaan houden. Want ze hadden het op zich redelijk qua kansen beperkt. Maar dan een vrije trap van 30 meter is op dit moment ook een tegendoelpunt. Ja, dan wordt het wel lastig met een Oblak op goal die pas 1 keer een doelpunt tegen had gekregen van Messi. Helaas geen competitie. Maar dat mag de pret niet drukken. Het is nog steeds een hele leuke competitie. Als we bijvoorbeeld erachter kijken, de strijd om Europees voetbal. Ja. Villarreal, dat is een club die we daar hadden verwacht. Een club die we daar nooit hadden verwacht natuurlijk, is Girona. Ja, voor de tweede week op rij moet ik zeggen dat ik de arbitrage niet in het voordeel vond van Villarreal. Natuurlijk vorige week 2 penalties tegen. En nu ook het tweede doelpunt. Een fantastisch doelpunt van Lozano. Had niet goedgekeurd mogen worden, was buitenspel. Maar overal gewoon 0-2 winnen bij Villarreal. Het is weer een puikenprestatie van Girona. Girona op de 7e plek. 1 plek achter Villarreal. Europees voetbal longt. Bijna. Het zou bizar zijn in het debuutjaar. Dan is het altijd wel kijken wat er volgend jaar nog te doen is. Want het tweede seizoen is altijd lastig. Maar hulde voor de technische staf en deze spelersgroep. Zeker. Ja, een ploeg die daar ook staat is Eibar. En die moesten naar Deportivo La Coruña. Het depot natuurlijk van Clarence Seedorf. Waar ze zo smachten naar een overwinning. En dan gaat echt weer alles mis, hè. Vooral weer bij de keeper. Ja, het is ongelooflijk wat met die positie aan de hand is in Galicië. Nu de 5e keeper van dit seizoen, Koval. Oekraïner. Gigantische blunder waardoor ze 1-0 achterkomen. Maakt Andone nog gelijk. Denk je, dan gaan we er weer met z'n allen voor knokken. Verspeelt hij de bal en maakt hij een gigantische overtreding buiten de 16. Verschrikkelijk met gestrekt been. Ja. Te hard, te hoog, te laat. Alles was er mis aan. Kreeg terecht rood. Ik zag zijn gezicht.
En hij had spijt, maar totale paniek. Nee, maar het zegt alles over zijn onbeholpenheid. Ja. Je wil het haast niet zeggen, maar je kan deze jongen haast ook alweer doorsturen. Nee, maar dan moet ik wel zeggen, dan zie je de bui al hangen natuurlijk. Want alles lijkt in te storten met 10 man, wisselkeeper. Uiteindelijk houden ze knap stand, want Eibar is natuurlijk gewoon een goede ploeg. Zeker. Ik heb bij Andone wel elke keer van, wat als hij alles zou maken wat hij creëerde? Zeker waar. Hij mist zoveel en dan scoort hij er nog wel een aantal. Ja, ik vind het vooral jammer omdat hij einde afgelopen seizoen toch wel echt een klik had met Emre Çolak bijvoorbeeld. En dat hebben ze een beetje uit elkaar gehaald omdat ze allebei wat minder gingen presteren. Maar het is zeker een talentvolle jongen, maar ja, ik heb vooral moeite als je kijkt naar zo'n Lucas. Hè, die werd beloond met de transfer naar Arsenal. Ja, dat begreep al niemand. Dat te hoog gegrepen is oké. Maar hij mag die ploeg wel iets meer helpen, hoor. Die maakt toch wel gigantische kansen niet af. Ja. Het wordt lastig voor Clarence. Dan Real Madrid. Dat speelde thuis tegen Getafe. Ja, en derby. Getafe doet het dit seizoen prima. Zeker verdedigend. Zeker. Maar ja, Real Madrid is in de eindseizoenvorm. En dat laten ze continu zien. Bale was het dit keer die het opende. Cristiano Ronaldo met 2 doelpunten. In de tussentijd was er nog wel een penalty. En ja, Loïc Rémy. Ja, een dommie. Die heeft geel op zak. En eigenlijk vond ik zijn tweede ook een directe rode kaart. Hij geeft Nacho een soort van elleboog slaande beweging. En toen stond het volgens mij nog maar 2-1. Dus ontzettend stomme beslissing van Remy. Als we dan even gaan kijken naar de overige uitslagen, zien we dat Sevilla thuis makkelijk won van Athletic de Bilbao. Verder viel nog op dat Valencia met 2-0 won van Betis. Natuurlijk eerder dit seizoen een 3-6. Fantastische actie van Kondogbia vooraan het doelpunt van Zaza. Zaza die ik ook negatief vond op het beeld. Want die maakte een hele smerige actie tegen Fabian Ruiz. Hij deed alsof het per ongeluk was, maar dat was het 100% niet. Maar Valencia had de scheidsrechter weer mee. Want er werd een goal afgekeurd van Betis. Dat begreep helemaal niemand. Nee, wederom gewoon eigen spelers tegen elkaar. En dat is bij Valencia schijnbaar voldoende. Ja. Dus het had wel allemaal natuurlijk dit weekend weer invloed op de stand. Als we daarna gaan kijken. Ja, dan zien we dat Barcelona natuurlijk weer 3 punten uitliep op Atletico Madrid. Met het onderlinge duel. Dan zien we dat Real Madrid toch derde plek staat. 4e Valencia. En daarachter wordt het leuk, hè? Want die 6e plek die geeft nog recht op Europees voetbal. Even afwachtend van de bekerfinale. Ja. Maar Girona zit op het vinkentouw met Eibar. Betis en Getafe op gepaste afstand. En dan als we naar onder gaan kijken, dan mag Clarence Seedorf heel erg blij zijn met het late punt wat Espanyol nog haalde bij Levante. Ja, zeker. En het was ook midweeks, Levante waren op zich goed bezig tegen Alaves. Ik denk op het moment dat Levante een deze weken punten pakt, de 3 punten, dat het dan wel eens klaar kan zijn met Deportivo. Dus die moeten daar heel goed op gaan letten. En ja, voor Malaga is het wel zo goed als voorbij. Dit weekend weer verloren 2-0 van Leganes. Dus die gaan naar de Segunda. Als we even gaan kijken naar het programma voor volgende week. Leukste wedstrijd in mijn ogen, Eibar Real Madrid. Want er is nog geen topploeg geweest die het makkelijk heeft gehad uit bij Eibar. En je noemde ze al Malaga. Die krijgen Barcelona op bezoek. Ga er maar aan staan. We hadden het natuurlijk net over Atletico Madrid. Dat stadion Wanda Metropolitan. Dat komt van de Chinese geldschieter. Wanda? Wanda, inderdaad, de firma. En daar is ontzettend veel aan de hand in die Chinese markt. Hij is vrij recent gesloten. Zijn weer Carrasco en Gaetan zijn die kant op gegaan. Dus ik sprak vanmiddag met Professor Simon Chadwick over de situatie in het Chinese voetbal. In the last 4 years, many clubs in Europe have welcomed Chinese investors or owners. Recently, one of the biggest Chinese companies, called Wanda Group, has sold their stake in Atletico Madrid. Can you explain what's going on here? So back in 2014, the Chinese president announced that what he wanted China to do is essentially to host and win the World Cup. That in simple terms is what he asked for. I think at that point, when he made this proclamation, there was no strategy there. There was no real understanding of what was required to enable China to actually bid for and host the World Cup and win it. And so essentially what Chinese investors did is they rushed out into the world and began to invest in things. And subsequent to that, obviously what China has done as a country and what the president has realized is that they do need to approach things in a very different way. So in part, what we're beginning to see across Europe right now is a slowdown of investment by Chinese companies, not just in buying clubs, but also in signing sponsorship deals, in acquiring organizations that have associations with football and so forth. And instead, what we're seeing is expenditure on Chinese football
and in particular expenditure on the grassroots, because I think what the president and what the football authorities have realized in China is that if you are going to win the World Cup, and there's a target, but a notional target at least of 2050 for them to have become a leading FIFA nation, then you actually need your own domestic players. So rather than spending on other people's players, other countries' players, you need to spend on your own. And so what we're now seeing is large-scale expenditure on school football, on grassroots football, on domestic facilities. At the same time, there have been a number of other broader issues that I think have affected clubs. So in the case of Wang Jianlin and Wanda and their investment in Atletico Madrid, the president has deemed that some of these people have really been spending far too much money overseas, that this has been putting pressure on the domestic financial system in China. And so there have been threats now for approximately 12 months, with the president and the government really threatening to name and shame and constrain the kind of companies that have been involved in overseas investments. Wanda is one, but we've also seen Suning, for example, the owners of Inter Milan, in exactly the same position. We're now hearing rumours too that CEFC Energy, which owns Slavia Prague, and has also spent very, very heavily overseas on its energy business, its energy infrastructure. We also hear rumours too that the owner of that business may also be in trouble. In Engeland stond er op Wembley op het programma Tottenham Hotspur tegen Huddersfield. En dit was de grote man, hè, Son? Ja, ik denk misschien wel de beste Aziatische voetballer die ik gezien heb. Met deze ontwikkeling die hij maakt bij Tottenham Hotspur. Wat een statement. Ja. Zo stabiel al zo'n lange tijd. Een hele belangrijke speler. Volgens mij zit hij weer bijna tegen de 20 doelpunten aan. Wat gewoon ongekend knap is. En voor de rest, Congolo had het zwaar. Dat vond ik meekrijgen. Het is niet niks natuurlijk, deze jongens. En hield zich redelijk staande in de meeste situaties. Maar overal was Tottenham gewoon te sterk, dit duel. Ja, Huddersfield stapte natuurlijk helemaal verkeerd bij de 1-0. Ja. Waardoor het helemaal open lag voor de Spurs. En het mooiste was natuurlijk de 2-0. Bal van Harry Kane, die echt goed keek. Die stond op de zijlijn en gaf een fantastische bal. En Son Tijmen een fantastische. Ja, zeker weten. Swansea vond ik vooral ook leuk dit weekend. Die wonnen 4-1 van West Ham. Ze hadden natuurlijk allebei wat goed te maken. Verloren vorige week allebei 4-1. En dat deed Swansea een stuk beter dan West Ham. West Ham had toch niks in te brengen. Swansea klapte er bovenop. Mike van der Hoorn scorend. Met een goal, al bijna 2 keer voordat hij uiteindelijk doel trof. Dus die is levensgevaarlijk bij dode spelsituaties. En Key, die weer eens een doelpunt maakte. West Ham wel weer ontluisterend, hè? Ja, heel slecht. Heel matig. Kijk, vorige week was het niet best tegen Liverpool. Maar dan kan je nog zeggen, je speelt tegen Liverpool. Maar nu tegen Swansea was het wel echt pijnlijk. En dan mag Antonio nog even de eer redden, maar je kan het haast geen eer redden. Nee, dat was toevallig precies hetzelfde die de eer moest redden tegen Liverpool. En ja, we zijn natuurlijk geen groot fan van Moyes. Ik vind het altijd raar als een trainer de BBC te woord moet staan en begint met... We were so bad. We were so bad. Ja, vriend, dat is jouw taak. Maar ja, oké. Liverpool wist wel weer te winnen van Newcastle. Dat was, dat blijft voor mij ontzettend leuk om te zien elke week. Mo Salah weer een goaltje, Mané weer een goal. Ja. Ja, dat is het mooie, hè? Salah, Mané en Firmino die hebben nu al samen 45 goals gemaakt. Ja, in maart. Dat is toch bizar knap. Ja, dat is ontzettend knap. En er staat vooral geen maat op dit moment op Salah, want die andere twee zijn ook in vorm. Maar hij zit daar dan weer net een tikkeltje boven. Hij is wel een klasse apart, ja. Zo goed met zijn voeten. En inderdaad, dat hij dat heeft kunnen omzetten naar rendement. Ja. De potentie was altijd wel zichtbaar. Wel mooi ook het eerbetoon aan Benitez, hè, die natuurlijk terug was op Anfield. Ja, zeker weten. Met zo'n prijs zal je altijd blijven netjes onthaald worden, mits je iets heel geks doet. Zondagmiddag. Manchester City-Chelsea. Die laat ik aan jou over, want ik kan daar echt niks meer over zeggen. Manchester City. Ik vind dat zo vermoeiend. Hoezo? Ja, waar komt dit nou in één keer? Ja, gewoon, ik vind het niet leuk om naar te kijken. Nou, mensen vinden het prachtig en ik heb echt wel voldoende... Dus jij hebt midweeks niet te genieten van hoe zij Arsenal kapot maakten? Aan een individuele ingeving van een Sané of wat dan ook, die zie ik wel in mijn Twitter-timeline. Dat vind ik voldoende, meer dan voldoende. Die 986.036 passes tussendoor hoef ik echt niet te zien. En ik vond het grappig, ja, je kan zeggen dat Chelsea zich laat kennen of onprofessioneel is door niet meer druk te willen zetten op het moment dat ze gewoon alleen maar naar de zijkant en naar achteren blijven rondspelen. Ik hoop dat iedereen dat doet. Laat ze maar lekker elkaar toedeloe tikken. Man. Ja, het spijt me. Dus jij kan daar niet van genieten? Nee, ik vind het niet leuk. Ik vind de entertainmentwaarde is 0 en ik kijk in eerste instantie om geëntertained te worden.
Nou, oké. Laten we dan maar gauw naar de uitslagen gaan. Dan heeft Burnley Everton jou vast beter kunnen bekoren. 2-1. Dat was een heerlijk duel met echt Engelse strijd. Nee, ja, de openingsgoal, of de eerste goal eindelijk van Cenk Tosun. Natuurlijk hartstikke leuk voor hem. Jammer dat het gepaard ging met een verlies. Ja, Burnley thuis. Maar hoe ging het mis, hè? Want ze stonden weer met 8 man in de eigen 5 meter te verdedigen. En dat ging helemaal mis. En alsnog ging hij erin. Ashley Williams, die dit seizoen ook alleen maar opvalt door niet verdedigen en buitensporen geweld. Ja, het was al even geleden dat Burnley had gewonnen natuurlijk. Ging van de week interessant op Twitter zag ik voorbij komen van de best league in the world. En eigenlijk staat Burnley, die hadden volgens mij al 10 wedstrijden niet gewonnen en bleven maar 7e staan. Dus dat was wel geinig. Dus die wisten in ieder geval weer te winnen. Bij Leicester City Bournemouth 1-1. Fantastische vrije trap in de laatste minuut van Riyad Mahrez. Maar de keeper stond niet goed. Anders mag hij er nooit in. Ben ik het wel met je eens. Maar ik vond het leuk dat hij vanaf daar met een bochtje... Was zijn eerste vrije bal ooit die hij maakte in de Premier League. Zijn eerste vrije trap? Bijzonder, ja. Southampton Stoke City, nou ja, dat was de afsluiting van Match of the Day en niet ten onrechte. Ik geloof wel nog dat Badou Ndiaye en Bruno Martens Indy het aan de stok kreeg in de slotfase. Dat is natuurlijk de jongen die is overgekomen van Galla. Die kreeg het onderling een beetje aan de stok, maar dat was geen pleziertje voor de supporters dit. En ja, Arsenal. We mogen het niet vergeten natuurlijk. Brighton en Hove Albion. En uiteraard weer met een doelpunt van Murray. Pijnlijk wel. Ja, en met heel veel fouten van Petr Cech. Ja, zeker weten. Nee, natuurlijk. Hij zag er niet goed uit. Hij had er ook zijn spijtbetuigingen voor. Koop je niet zoveel voor. Maar ja... Nee, maar twee keer eraf met 3-0 tegen jouw favoriete club. En dan nu 2-1 verliezen nog bij Brighton. Is gewoon weer een hele gênante week. En het is een gebed zonder end, lijkt het wel. Ja, maar we kunnen het wel hebben. Moet Wenger eruit? Maar het gaat toch niet gebeuren. Nee, dus laten we dat overslaan. Laten we die discussie niet gaan voeren. Laten we wel lekker naar de stand gaan kijken. En dan zien we dat Manchester City al bijna kampioen is. Dat United komt vanavond nog in actie uit bij Crystal Palace. En dan daarachter, dan zien we dat Arsenal echt op een straatlengte achterstand zit. Daarachter won Burnley dus weer eens. En als we dan onderin gaan kijken, lijkt het doek nu wel gevallen voor West Bromwich Albion. Die verloren bij Watford. Goaltje van Troy Deeney in zijn jubileumwedstrijd. Mooi goal. Zeker, ronden die goed af. En daarboven zit het ook heel dicht bij elkaar. Hè? Tussen nummer 13 Swansea en nummer 19 Stoke City kan echt alles gebeuren. Dan het programma volgende week, de Manchester-Liverpool derby. Ja, ik hoop dat het voetbal wint. En in dat geval zou dat dit juist seizoen betekenen dat Liverpool daar met de punten vandoor gaat. Ik vind Liverpool op dit moment ontzettend leuk om naar te kijken. United wisselend. In ieder geval een heerlijk duel. Ik denk wel dat de sentimenten, weet je, dat zie je overal een beetje afnemen. Natuurlijk steeds meer transfers, steeds meer jongens van buitenaf. Dus ik ben benieuwd hoe erg ze erop knallen. In de Bundesliga was het weekend van de laatste kansen. Met name voor HSV en FC Köln. HSV thuis tegen Mainz. En dat gebeurde weer precies in de stijl zoals we al het hele seizoen zien bij Mainz. Ja. HSV moet ik zeggen. Laten we ten eerste, het zit gewoon, het is hun seizoen niet. En dat kan wel eens hele rampzalige gevolgen hebben. Want het was niet slecht voor een keer. Hè. Normaal zeggen we altijd van, zo geef je doelpunten weg, dit geef. Het enige wat ze niet deden was scoren. En dat met name Filip Kostic, eentje werd afgekeurd door de videoref en een penalty. Die werd toch niet best ingeschoten, maar moeten we ook een ode maken aan de debutant op doel bij Mainz, Florian Müller. Zeker. Die een fantastisch duel keepte en daar ook het juiste duel voor het uitgekozen. Mainz heeft iets betere papieren. HSV is hier niet mee opgeschoten. En gaat niet lukken. Volgens mij hebben ze nog nooit van deze afstand zich terug hoeven vechten. Maar goed, we hebben ze een keer in de 93e minuut een gelijkmaker zien maken, waardoor ze niet degradeerden. Nee, dus bij deze ploeg moet je echt tot de allerlaatste speelronde, of dat het mathematisch niet meer haalbaar is. Maar dit zijn wel echt nu wel signalen, ook in dit soort duels, waarin ze echt redelijk goed voetbal speelden. Ik vond ze echt niet slecht. Gedurfd van de trainer die er alles aan deed om nog Haan erin te brengen, Jan Vitarp in te brengen. Shiplock stond voorin en Bobby Wood die zat op de tribune, maar dat hoeft geen straf te zijn. Nee, het zat er niet in. En dan die andere, want ik hoopte eigenlijk dat de HSV zou winnen en Keulen zou winnen. Dan werd het echt leuk. Ja, Keulen was goed op weg. Keulen was zeker op 1-0 voorsprong. Ze zullen thuis tegen Stuttgart in vorm. Claudio Pizarro. 39 jaar inmiddels. Mooie, prima spitsengoal. Ja. Goed haaks binnengeschoten. Keulen had het goed onder controle, alleen dat ging uiteindelijk toch mis. Ze kwamen nog op 2-0, maar de videoreferee keurde die af, omdat de keeper van Stuttgart, Ron Robert Ziele, had handje op de bal. Dus dat ging terecht niet door. Maar kregen nog meer kansen? Nee. Je moet hem 1 hand volledig hebben. Ja, in dat geval terecht afgekeurd. Ja, dus, maar goed. En, dan net voor rust
Dan krijgt Mario Gomis hem voor zijn voeten in de 16. En ja, dan weet je dat is 1-1. En even later schiet hij eigenlijk uit een onmogelijke hoek. En staat keeper Timo Hoorn. Dat zag er niet goed uit, hè? Dat zag er niet goed uit. En dan ben je heel lief voor hem. Nee, dat zag er heel slecht uit. Hij stopt hem en hij stuitte er toch nog over hem heen. En dan ga je in 2 minuten van 1-0 voorsprong, waarmee je de rust in lijkt te gaan, ga je naar 1-2 achter. Ja, dat is een klap die ze niet meer te boven kwamen. Toen in de tweede helft zag hij er weer niet goed uit. Nee, vond ik ook niet. Want Andreas Beck is natuurlijk niet de meest scorende back. Nee. Deed het in dit geval in de verre hoek, waar inderdaad Hoorn er weer niet goed uitzag. En toen was het wel gebroken. En dan kwam er nog een aansluitingstreffer in een vrije trap van Jojic richting het eind. Dat was niet voldoende. En ja, de wonderdokter van Stuttgart gaat door met winnen. En ook met uitwinnen. 4e wedstrijd op rij. Ja, 9e plek inmiddels. Het is toch bizar, hè? Ja, hoe gek het kan lopen. Andere debutant, of tenminste trainersdebutant was bij Wolfsburg. Die hebben Bruno Labbadia aangesteld. Ik denk, oud HSV, oud Stuttgart. Op de tribunes onthaalden ze hem een beetje als de redder in nood. Ik denk, dit stempel heeft hij niet helemaal verdiend met zijn prestaties. Moest beginnen tegen Leverkusen. Ga er maar aan staan. Had hij in zijn carrière 10 keer tegen gespeeld. 10 keer niet van gewonnen. En daar is de 11e keer bijgekomen. Het werd 1-2 voor Leverkusen. Wat op zich geen schande is. Maar ja, Wolfsburg ook wel... Penalty weggegeven door Maximilian Arnold. Ja. En uiteindelijk de tweede was de mooiste van Julian Brandt. Julian Brandt was een hele mooie stift. En terechte overwinning. Ik moet wel nog zeggen hoe het ook kan gaan als ze een ruzie maken om een penalty. Dat deden Alario en Wendel. Wendel de vaste penaltynemer. En Alario zei, ik neem hem. En hij was als eerste erbij om met hem te juichen. Ja. Schalke won met 1-0 van Hertha en deed een gooi naar de tweede plek. Maar dan mocht Dortmund niet winnen bij Leipzig. En dat was best een leuke wedstrijd. Hè? De zaterdagavondwedstrijd om 6:30. In ieder geval de eerste helft was hartstikke leuk. Ja. Met een geweldige Marco Reus. Dat blijft toch wel fantastisch om te zien hoe hij weer terug is gekomen na zijn meest recente blessure. En ja, dit was de man van de avond. Want hij is natuurlijk fantastisch in vorm sinds hij bij Dortmund is gekomen. En dan heb je er ook wel eens zo'n misser bij eigenlijk, zoals we net bij Destro zaten. Ja, dat had hij ook een beetje, van hetzelfde niveau en een iets betere ondergrond. Dus deze vond ik, nog erger qua misses. Voor de rest, de 2 ploegen die toch een beetje dat laatste stukje overtuiging missen om reeksjes neer te zetten. Ik moet zeggen, ze kunnen leuk spelen, maar Dortmund onder Stocher is toch iets veiliger, vind ik. Iets minder frivol als we van ze gewend zijn. Dat is wel jammer. Gaan we even kijken naar de uitslagen. Ja. Dan zien we dat Eintracht Frankfurt won ook gewoon weer. 1-0 van Hannover 96 met een hele goede Jonathan de Guzman. Terug van zijn blessure. Maanden niet gespeeld. En was dwingend. Gaf ook een assist op de winnende goal. Had zelf ook nog kunnen scoren. Maar dat was hem helaas niet gegeven. En Bayern München ging natuurlijk freewheelend winnen. Gewoon bij Freiburg. Met een geweldige streep van Corentin Tolisso. Ja. En vrijdagavond was nog een leuke wedstrijd. Mönchengladbach tegen Bremen. 2-2. Bremen knap teruggekomen in de wedstrijd. Stonden vrij snel 2-0 achter. En toen ging het ineens weer lopen bij Bremen. Dat die toch puntjes sprokkelen. Ja, gevolgen voor de stand zien we dat Bayern München over 2 weken al kampioen kan worden van de Bundesliga op 18 maart. Dat is toch wel historisch vroeg. En daarachter blijft het leuk. Schalke, ik zei het al, die deden een gooi naar de tweede plek. En zijn daar ook op terechtgekomen. Doordat Borussia Dortmund het af liet weten. Hoffenheim won bij Augsburg. En onderin lijkt het toch wel klaar voor HSV en Köln. Maar daarboven is het nog steeds spannend met name Mainz, Wolfsburg en Werder Bremen. Volgende week hebben we voor Mainz een cruciaal duel thuis tegen Schalke 04. Ga er maar aan staan. Bayern HSV, toch een kraker als je het over cruciale duels hebt. Dat is niet waar je heen wil als het moet. 2 jaar geleden werd het 8-0. Ja, het ligt eraan hoeveel zin Bayern aankomend weekend heb. En die titelaspiraties. Maar ik heb te doen met HSV. En ook schitterend wedstrijd in de strijd om Champions League plaatsen. Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt. Ja, zeker weten. Het bovenverwachting. En ook eigenlijk sinds Tayfun er is Stuttgart-Leipzig. Laat het nu maar tegen de grote tegenstanders zien. In Frankrijk gaat het in Parijs eigenlijk maar over 1 wedstrijd. En dat was niet Paris Saint-Germain van dit weekend. Maar over komende dinsdag Paris Saint-Germain Real Madrid. Ze gingen dan ook met dat heet dan een B-ploeg. Dat loopt nog voldoende rond. Ja, maar dat is wel grappig. Die gaan dan gewoon, als je het over een valse 9 hebt, zij zetten Draxler dan neer. En dat kan bij vlagen best leuk zijn. Ze wonnen overigens met 0-2 bij Troyes. Met een fantastische assist van die valse nummer 9. Zeker, ja. En een mooie goal van Angel Di Maria. Schitterend stiftje. Tweede goal was van deze man, Christopher Nkunku, jong uit eigen jeugd. Maar alle ogen waren toch vooral gericht op Timothy Weah. 18 jaar, zoon van George Weah, natuurlijk Paris Saint-Germain-legende. Tegenwoordig president van Liberia. Ja, hij mocht even invallen. Ging zelfs nog 1-op-1 met de keeper. Maar
miste. Heb jij dingen gelezen dat hij een echt talent is? Of is dit gewoon het mooie, de zoon van? Ja, dat is altijd lastig om dat te scheiden. Want er wordt dan altijd geroepen wonderkind, talent. Ik weet het niet zo goed. Maar goed, het feit dat hij er op deze leeftijd al bij zit... wat natuurlijk bij Paris Saint-Germain momenteel helemaal niet zo makkelijk is... Nee. Dat pleit voor hem. Ik heb zelf nog niet heel veel gezien waarvan ik kan zeggen van... nou, dat was fantastisch. Ik heb wel mensen gesproken die de afgelopen week of afgelopen maand... bij Jong Ajax tegen Paris Saint-Germain voor de Youth League waren. Of de Ajax A1 moet ik zeggen, onder 19. En die zeiden dat hij toen fantastisch speelde. Dus we gaan hem zeker volgen. En het zou leuk zijn als hij nog meer minuten kan maken de komende tijd. Want het is natuurlijk wel mooi, een WA bij Paris Saint-Germain. Ja, het is wel weer, zeker waar. Wel weer gaaf om te zien. Als we dan gaan kijken naar Olympique Marseille, die speelde thuis tegen FC Nantes. Ja, mijn man scoorde, dat weet ik nog wel, Leo Dubois. Ja, gaat natuurlijk naar Lyon van de zomer. En zette nu Nantes op 0-1. Nantes had eigenlijk verdiend te winnen. Maar het mocht niet zo zijn. In de laatste minuut gaf Marseille de bal niet terug. Kwam een corner uit. Via de klus ging die er toch nog in via Thauvin. Nantes hartstikke boos. Uiteindelijk werd Palois ook nog uit het veld gestuurd... omdat hij de scheids nog net niet aanviel. Maar dat was mooi om te zien. Ze hebben het een beetje moeilijk, hè, de nummers, de achtervolgers van Parijs. Ja, maar goed, daar komen we zo op. Want er is één die het heel moeilijk heeft. Want Monaco won thuis met 2-1 van Bordeaux. Met goede goals van Jovetic en Ronnie Lopez. Maar, Ronnie Lopez? Ja, Ronnie Lopez als 8e dit seizoen. En vooral na de winter helemaal op schot. En ja, Lyon, het blijft toch... ik moet zeggen, ze speelden uit bij Montpellier. Dat is een ploeg waar bijna alle topclubs het moeilijk tegen hebben dit seizoen. Ja. Paris heeft 1 keer tegen ze uitgehaald. Maar verder hebben ze het er allemaal lastig tegen. En het werd nu 1-1. Goal van Mariano Diaz, wel al nummer 16 voor hem dit seizoen. Dat is toch wel een mooi aantal. Veelbelovende jongen vind ik dat, hoor. Zeker. Maar ja, Lyon wint weer niet. 6e wedstrijd op rij. Midweeks vlogen ze eruit in de beker, uit bij Caen. Ja, dan zo vergooi je wel je seizoen in 1 week. Ja, ontzettend zonde. Een mooie goal die ik heb gezien, dat was bij Saint-Etienne tegen Dijon. Dijon, wat natuurlijk een fantastisch seizoen draait, speelde 2-2. En de vaker genoemde door ons Robert Beric had 1 mooie streep. Bij Saint-Etienne over jubilaris, Loïc Perrin. Ja. Nummer 400. Born race bij Saint-Etienne, in Saint-Etienne ook. Wedstrijd 400, dat is die grijze achterin. Ja, dat wou ik zeggen, want die zag er niet goed uit bij de 0-1 van Tafaret. Nee, dat dan weer dus het was geen heel mooi jubileum, maar wel leuk voor hem. Zeker. En nog leuk om te benoemen. Balotelli maakte de 3000e goal voor Nice in de Ligue 1. Mooie kopbal op aangeven van Cyprien, die zelf voor de 2-1 tekende. Overwinning op Lille. Ja, wat daardoor nog steeds in degradatiezorgen blijft. Armetierige Lille, inderdaad. Wat wel positief nieuws had, want ze hebben de rechtszaak tegen Bielsa gewonnen. Ja, ze krijgen 3 ton nog van 3 ton van hem. Nou ja, dan kan je degraderen. Dan heb je gewoon een lekker kassatje. Kan je in ieder geval nog een speler kopen voor in de Ligue 2. Als we dan gaan kijken naar de overige uitslagen. Rennes won met 0-2 bij Amiens. En dat is wel heel knap, want onder trainer Lamouchi, die kwam in november, staan ze nu op de 5e plek. Dat is mooi om te zien. Toen speelde ik nog Championship Manager, man. Was hij gewoon een actieve voetballer. Inter, gewoon, Marseille, hè? Ja, Parma volgens mij ook, toen ik het nog speelde. Zeker. Leuk om te zien dat het zo goed gaat. Er zit natuurlijk wel wat geld. Dus het zou leuk zijn dat ze dat staan veilen. Ja, staan nu 5e. Dat gaan we zien in de stand. Zien we dat het daar om Europese plekken heel spannend is. Europese plekken, dat hangt dus nog even van de bekerfinales af. Heb ik een paar weken geleden al uitgelegd. Ja. 1 tot 4 gaan rechtstreeks Europa in. Maar als Paris nou allebei de bekers wint, dan ben je als 6e ook nog spekkoper. En, dus dat is een leuke strijd nog. Zeker. Monaco dat nu toch wel afstand neemt van Marseille en Lyon. Met name Lyon, dat nu toch wel gezien lijkt in de strijd om de 2e plek. En onderin, Metz en Toulouse speelden tegen elkaar. Puntteling. Heb je nooit wat aan als je in die hoeken zit. Nee, precies. Nolan Roux was het weer met een doelpunt, maar het was niet voldoende. En ik ben benieuwd, hoor. Lille, Troyes. Zeker. Als we dan gaan kijken naar het programma van volgende week, dan zien we dat Metz naar Paris moet. Dus dat belooft ook een hoop. En Toulouse krijgt Marseille op bezoek. Dus, en laten we hopen voor Lyon dat die nu weer eens wat punten kunnen pakken. Kan kunnen winnen. Ja, hadden nu wel Kenny Tete en Memphis in de basis. Ja. Maar Tete zag er niet helemaal goed uit bij de 1-0 van Mbenza. In Turkije was het zaterdagmiddag Karabükspor tegen Galatasaray. En ik zag jou in eerste instantie heel blij met de 0-1. En toen klokte ik even uit en toen keek ik een uurtje later. Toen zat het 7-0. Ja, het was een gigantische wedstrijd van Gallas kant. Karabük staat natuurlijk nummer laatst. Heeft het ontzettend zwaar dit seizoen. Financiële perikelen. Nu waren nog de zakenlui van de omgeving. Hadden een bonus uitgereikt als ze punten zouden halen tegen Galla. Dus ik denk dat zij een voorkeur hebben voor een andere kampioen. Maar dat pakte even helemaal verkeerd uit. Want Bafatimbi Gomis en zijn vrienden hadden daar geen zin in. Hij scoorde het zelf 4. Er zat een eigen doelpunt bij. Gary Rodriguez speelde goed. En
eigenlijk vanuit het verleden, ze hebben vorig jaar een belangrijk duel gewonnen, wat voor Karabük niet zo belangrijk was, maar in de titelstrijd voor Galla wel ernstig. Dus dat werd iets te uitbundig gevierd. En in de verhalen met Emmenike en de matchfixing, daar zijn zij ook hoofdrolspeler in geweest. Dus eigenlijk had de Galla-aanhang zoiets van, ga die tweede helft ook maar door. Want het was wel een beetje van, nu is het wel genoeg, want ze zijn nu wel kapot. Hou op, ze liggen al. Ja, daarom. Ja. En ik denk dat Valtteri toch die tweede helft heeft gezegd. Een belangrijk iets voor Galla was dat Fernando eindelijk terug is van een lang blessureleed. Donk speelde goed, maar die gaat dan denk ik wel de aankomende weken zijn plek kwijtraken. En dan zondagavond was het spektakel bij Fener thuis. Eerder deze week was het in de beker natuurlijk Fenerbahce tegen Beşiktaş of andersom. 3 keer rood. 3 keer rood, 2-2. Nou ja, dan zit je als Galatasaray supporter toch wel te genieten. Het is gek, in de competitie beheersen ze zich dan. En in de beker hebben ze iets meer van, weet je, de scheid. We gaan gewoon erop knallen. En voornamelijk, en dat vond ik echt wel mooi, want dat hebben niet veel trainers kunnen doen. Volkan Demirel was in dat bekerduel ontzettend aan het zoeken. Kijken hoe ver ik kan gaan. De scheidsrechter uitdagen. En ja, iets wat zelden gebeurt. Hij kreeg daarvoor zijn tweede gele kaart. En dan moest hij het spel verlaten. Trainer na deze wedstrijd ook aangegeven dat hij eigenlijk alleen door Volkan in de steek was gelaten in het bekerduel. Wat een man. Ja, en ja, nu kwam Akhisar op bezoek. En die hadden eigenlijk, ja, wat je zegt, we hadden te veel ontzag voor de tegenstander. Dat was totaal weg. Ze speelden hun eigen spel. Fener had het moeilijk, natuurlijk midweeks 100 minuten gespeeld. Want er kwam toen nog 10 minuten blessuretijd in de beker bij. En een hele knappe overwinning van het bovenmaats presterende Akhisar. Voor de rest, Konyaspor heeft de trainer eruit gegooid. De tweede trainer van dit seizoen, Mehmet Özdilek, is vertrokken. En het volgende, wat ik wel eens eerder heb gezegd, in Turkije is het probleem een beetje dat we een tombola hebben met 15 trainers. Dan komt de volgende weer en die heeft ook weer overal gefaald. De nieuwe Sergen Yalcin. Vroeger nog een hele leuke speler, maar... Ook alle 3 de grote clubs gezeten? Alle 4 zelfs. Zo eentje, net als Burak. Ook Trabzon. Ze verloren thuis. Helaas speelde Barışik deze week niet mee bij Malatyaspor. Başakşehir won natuurlijk, thuis van Göztepe. Ja, dat was... Ja. De arbitrage win niet van de beste kant laten zien. Ze scoren de 1-0 uit de vrije trap, wat eigenlijk geen vrije trap was. Dat was niet echt ter discussie. Göztepe deed zijn best. Normaal hebben ze een hele goede Portugese keeper. Die was geblesseerd en hij werd vervangen door een Turkse keeper. Die deed dat ontzettend goed. Maar het mocht niet baten, want toen Göztepe ging aanvallen om de gelijkmaker te maken, moesten ze te veel openlaten en werd het 1-1 of 2-0. Dan is het vanavond, tenminste daar kan je natuurlijk niks over zeggen, maar als de mensen dit kijken is het al wel gespeeld. Trabzon Beşiktaş, wat wordt het? Dan voel je gelijk, kunnen we loszetten later. 1-2. Als we even gaan kijken naar de stand, dan zien we dat Beşiktaş zo'n overwinning best wel kan gebruiken. Want anders wordt het wel echt een tweestrijd tussen Galla en Başakşehir, met nog 10 wedstrijden te gaan. Fener laat weer dure punten liggen. En als we dan onderin gaan kijken, Karabükspor, ja. Dat kunnen we wel afschrijven inmiddels. Maar de strijd voor die andere plek, dat blijft nog wel heel lang spannend, denk ik. Want ze willen niet. Alanya wint deze week uit bij Gençlerbirliği. Zo houden ze het allemaal een beetje bij elkaar. Maar Konyaspor maakt zich heel veel zorgen. Konyaspor maakt zich heel veel zorgen. Als we kijken naar volgende week het programma, dan zien we dat Konya naar Galatasaray moet. Het Galatasaray wat dus op schot is. Ja, dus die kunnen zich blijven zorgen maken, want dat gaat niet gebeuren. Dubbele dekking op Bafetim Gomis. Zeker. Malatyaspor, Fenerbahce, dat is toch wel, ja, dan kunnen ze zich herpakken of niet. Ze moeten zich ook richten op die beker, want ze krijgen nog een return tegen Beşiktaş. En voor de rest, Alanyaspor, Istanbul, Başakşehir verwacht ik niet. Ik verwacht niet heel veel wisselingen bovenin. Dan hebben wij natuurlijk ook weer een paar toto-voorspellingen gedaan. Dan zijn we het weer redelijk eens. Alleen over Sevilla Valencia niet. Jij denkt dat zij zomaar gaan winnen in Sánchez-Pizjuán? Ja, jawel. Ik heb Sevilla dit jaar een paar keer thuis sinds Montella daar aan het roer zit zo in de pottenbakken zien gaan. De arbitrage is de laatste weken... In de pottenbakken zien gaan? Is dat een gezegde? Weet ik niet, Weet maar ik ook niet. jij mag hem callen bij deze. Valencia heeft de arbitrage al weken mee. En zijn we de vorm aan het hervinden, dus ik geloof er wel in. Nou, ik ga niet met je mee. Maar goed, dit was FC Buitenland voor deze week. Hartstikke bedankt weer voor het kijken. Vergeet niet even te liken op deze video als je dat nog niet gedaan hebt. En te abonneren op het YouTube-kanaal van FC Afkicken. Want dan zie je morgen dat er ook JLWO is. Met mijn grote vrienden Lars van Velzen en Jo Buit. Komende woensdag geen FC 1x2. Want ja, al het amateurvoetbal achteruit. Ook in West 2 trouwens. Zeker. Maar dat geheel terzijde. En dan is er komend weekend natuurlijk gewoon weer een vrijdagmiddagborrel om de week af te sluiten. En op zondagavond weer een nieuwe FC Afkicken. En dan zijn wij de volgende week weer met een nieuwe FC Buitenland. Tot volgende week!